Ik ben het gewoon niet met u eens, mevrouw Girard. Ik ben bijna klaar. En toen was hij vertrokken naar New York. En toen kwam er een vriend die een huisgenoot werd. En vervolgens een minnaar. Nou, dat moet ik zijn geweest, Catherine. Je hebt hem voor eeuwig van me weggenomen. Voor veel toneelliefhebbers was Moeders en Zonen een van de meest aangrijpende producties van het afgelopen seizoen. Het publiek was 1,5 uur lang in de greep van het imponerende toneelspel van Anne Wilblankers, Paul de Leeuw en Freek Bartels. Een wegens ziekte uitgestelde voorstelling uit het vorige seizoen. Maar gelukkig in september alsnog te zien in de Maaspoort. Op toneelgebied heeft de Maaspoort een aanbod dat bestaat uit subtiel solotoneel, door onder andere Debbie Petter met In mijn hoofd en Anne Wilblankers met Wat ik moest verzwijgen. Heerlijke comedies en indrukwekkende producties. Begin november mogen we ons weer verheugen op Huub Stapel in Vastgoed BV. Met als een van de medeacteurs Jurgen Rijman, die later in het seizoen ook nog met een solo cabaretvoorstelling komt. In februari zien we de acteurs van De Verleiders met een gloednieuwe voorstelling Stem. Deze keer over de verkiezingen. Subliem en boeiend toneel kunnen we verwachten met Brieven uit Genua en La Superba van toneelgroep Maastricht, die afgelopen seizoen hoge bezoekersaantallen haalde met hun productie Pinkpop en lovende recensies met De Advocaat. Een hilarische avond is gegarandeerd in de comedy Harry en Eva met Jon van Eert. In The Play That Goes Wrong, een Broadway-succes, en in Hendrik Groen, de theaterversie van de bestseller Pogingen iets van het leven te maken. Een hilarisch en gelijknamig boek dat nu als comedy op de planken gebracht wordt. Huh?